Verschillende partijen zetten harren together met de gemeente Tjitjerkstra-Diel in voor een inclusievere gemeenschap. Een van die partijen is de vluchtelingenopvang van Oekraïners in Burgum. Nou, wij zijn er eigenlijk wat zien aan dat net alleen nog de fitte vluchtelingen uit Oekraïne komen, maar ook de vluchtelingen die het dus helemaal mankeren. Fysiek had ik eigenlijk meer dan 24 mensen in de opvang zitten, die het dus onder behandeling binnen van specialisten en van artsen en fysiotherapeuten. Dus daar worden wij eigenlijk een idee van pitchen, Joort. Nou, vandaag is echt het startmoment bedoeld om elkaar te inspireren. Want het is geen uitgemaakte zaak om te zijn wie je wilt zijn. Vanwege afkomst, vanwege geloof, vanwege van wie je houdt. Dus we vinden het goed om echt elkaar hier vandaag bij deze startmoment te inspireren. En door middel van verschillende praktijkverhalen het stukje bewustwording te vergroten. Het uiteindelijke doel is zorgen voor een inclusief beleid binnen de gemeente. En dat vinden de initiatiefnemers nodig. En helemaal nou, omdat het gaat om Oekraïners. Ze zijn hier nou eigenlijk al 2 jaar. En wie zitten nou al echt wel te denken van ja, maar hoe ziet hun toekomst eruit? Hè? Dus je mensen werken, mensen binnen net fit. Hoe krijgen we ze fitter? En daar hebben wij wel mooie ideeën hoor. Ik heb wel het idee dat Tjitjerkstra-Diel echt wel tolerant is. Maar ik denk wel dat het heel goed is om daar nog meer werk van te maken. Er heerst altijd liefde en begrip voor elkaar.